Hello. Hallo. Hello, hello. Hallo. Ik ben Samuel. Kobe. Kobe. Leuk om jou te ontmoeten, Kobe. Ja, hartstikke leuk. Hartstikke leuk. Je komt uit Amsterdam. Mm-hmm. En waar kom jij vandaan? Origineel Londen. Zegt me helemaal niets. Nee? Nee. Je weet het niet. Ik ben nog nooit ergens in Engeland geweest. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, waarom niet? Weet ik eigenlijk niet. Dat is een goede vraag. Weet ik eigenlijk niet. Ze zeggen altijd, het is daar veel regen. Dat is waar. Dat is misschien ook een beetje waarom het in mijn achterhoofd is blijven hangen, ik nooit gegaan ben. Dat is maar... wel waar. Het is niet Rainerland, het is Engeland. Dus het is ongeveer hetzelfde als hier eigenlijk, okay. Vind ik. Hoe bepaal jij of ik bij jou pas? Vertel. Hoe bepaal ik? Ja. Je moet een beetje elektriciteit hebben. Je moet goed connecties hebben. Je maakt een vriend van. En er moet wel ietsje spanning tussen. Ja, precies. Ja, anders... dan wordt het saai, dan wordt het niet leuk. Dan doet het niet lang. Nee. Nee. Precies. Nee. Dan doet het niet lang. Nee. Geen vonken, geen stroom, nee. Geen verbinding. Het was eigenlijk je eerste indruk toen je binnenkwam van mij. Wat was die in? Wat vond je van mij toen je binnenkwam? Ik vind je superleuk. Ja, ik weet niet of superleuk is genoeg. Precies. Ja. Ja, dat heb ik ook met jou. Ik vind je een heel leuke man om te zien. Ja. Mm. Gentleman, om het zo maar te noemen. Kijk, dat woordje kan ik dan weer wel. Dat is wel leuk van je. Ja, we moeten gewoon eens even wat dieper erop inzien te gaan met elkaar. Kijken hoe of wat. Hey? Yes. Als er geen elektriciteit is, juist. Dan gaat het meestal niet goed. Nee, die vonk moet er wezen. Ja. Yo. Die vonk moet daar wel zijn. Ja, absoluut. Ja. Ja, waar we het ook nog over moeten hebben is met slapen. Dames altijd in de bed. Oh, nou, dat vind ik nog eens even... Zie je toch echt een gentleman, hè? Ja, ik heb zoiets weten, dan leer je elkaar wat langer kennen. Dan kunnen we altijd nog op bed slapen, maar... Jij slaapt in zoals bed. Mijn moeder altijd zei, eerst even de kat uit de boom kijken. Eerst de kat uit de boom kijken? Ja. Even kijken of ze Engels hoe gaan we dat doen? Cat. On the tree. Eerst de kat uit de boom kijken. Ja. Kraken. Ja. Dat snap ik. Oké. Dan zal ik zeggen, eet smakelijk. Ja, eet smakelijk. Ja, ik zal... Die ogen van jou zijn aanstekelijk. Je hebt hele mooie ogen. Dank je. Ja. Nou, het is de eerste in mijn leven dat ik heb zoiets gehoord. Dank je wel voor de compliment. Lang leven de liefde is vrij.